Aku Roy Putu, mangkon nang Rusne Werek, patai 20 tahun. Ik ben daar geboren en ik heb daar gewoond ongeveer 20 jaar. De vijfde, tevens laatste aflevering van de documentaire 145, Het Verleden, Het Heden en de Toekomst, belicht de sociaal-economische ontwikkeling van de Hindoestaanse Surinamer. In de vorige afleveringen is de geschiedenis belicht, de religie en de cultuur met de focus op muziek, dans en voeding. Voor iedere mens is belangrijk om te weten wie hij of zij is en waar hij zij vandaan komt. In het kader van 125 jaar Hindoestaanse immigratie is er een publicatie voorbereid inhoudende een historische database Suriname met alle gegevens uit de Hindoestaanse immigratieregister, met name met alle namen, contractnummers, waar ze vandaan kwamen en met welke schip. En dat kun je dan hierin vinden. Die gegevens van wie zijn de mensen die zijn gekomen. Ja, kan je hier zien? Kan je even, ja, hier. Wie zijn de mensen die zijn gekomen? Hun naam, hun voornaam, hun contractnummer, het district van waar ze zijn gekomen. Politiepost waar ze geregistreerd zijn, een dorp van waar ze zijn gekomen, op welke plantage hebben ze gewerkt en tot welke godsdienst of kaste ze behoorden. Dit zijn basisgegevens die men nodig had om eventueel familie in India te gaan zoeken. En dit hebben we later op het internet geplaatst. Op de website van het Nationaal Archief Nederland. Die heeft namelijk de kosten betaald om het voor de website gereed te maken. Waardoor mensen overal in de wereld, waar je ook bent, kan je gegevens over je voorouders zoeken. Als je maar de naam kent en hun contractnummer. Want iedereen had een contractnummer, dat is een soort ID. Zoals we nu hebben. Vandaag is het precies 145 jaar geleden dat de eerste Hindoestaanse immigranten voet op Surinaamse bodem zetten. Wat gaat er in u om als u eraan denkt dat uw voorouders voor dit onbekend land gekozen hebben en hier gebleven zijn? Als ik terug moet blikken over de overdracht van onze cultuur van onze voorouders. De gedachte dat het overgedragen is, is persoonlijk geweldig. Het is een goed gevoel. Het is altijd leuk om te weten wat je roots is. Om te weten waarom wij onze traditie zo is. Waarom doen wij wat. Dat is altijd een goed gevoel. En we zijn blij dat er nog mensen zijn, dat er figuren zijn die dat nog in het leven houden en dat herinneren aan een nieuwe generatie. Het is prettig om altijd terug te blikken wat wij deden en waarom wij het zo deden. Het is altijd goed om je cultuur een beetje ook mee te nemen. Natuurlijk is de nieuwe generatie ook een beetje... doen ze hun nieuwe dingen. Dat is ook goed. Ik zeg niet dat dat niet goed is. Maar het is altijd goed om je historie een beetje te kennen. En het ook een beetje mee te nemen. Want het heeft ook allemaal zijn goede kanten. Het is een heel dure cultuur. Laat me het goed zeggen. Als je zo in de buurtlanden Guyana en Trinidad. Daar zie je
bijna geen Surinaamse cultuur, terwijl in Suriname het behouden is, dankzij onze voorouders die het naar ons heeft gestimuleerd om te praten, het Hindoestaans te behouden, het diep Hindi en kerk en je geloof te behouden. Terwijl de buurlanden zoals Guyana en ook Trinidad, die behouden wel cultuur, maar taal is daar één taal, Engels. Maar in Suriname heb je een aantal talen, zoals ik ben goed in het Javaans, goed in het Nederlands, goed in het Hindi en de Sanatong. Het behoud en de beoefening van cultuur zijn belangrijk voor de identiteit van de individu en van de gemeenschap. Het behoud van cultuur is heel erg belangrijk, heel erg belangrijk. De reden waarom is, ik had het daarvoor al een beetje aangehaald, dat je cultuur, je moet eigenlijk weten wie je bent, wat je bent. Als je niet weet wie je bent en wat je bent, dan ga je altijd zoekende zijn. En als het meegenomen wordt, als je ouders het overdragen aan je en het wordt meegenomen, neem het alsjeblieft mee en haal alle goede eruit. Maar als je je cultuur niet behoudt, dan vroeg of laat ga je jezelf toch weer vragen, wie ben ik? En op basis daarvan zou ik zeggen, behoud je cultuur en dan weet je voor de andere generaties ook, wie ben ik en van waar kom ik? Onze cultuur bijvoorbeeld, wat wij hebben, elke cultuur eigenlijk, leert je geen ongepaste dingen of wat niet gepast is in de gemeenschap, leer je altijd goede dingen, de 10 geboden en zo. Dat heeft elke cultuur eigenlijk. En wij moeten alles overnemen en netjes eraan houden. Dat is het belangrijkste in je leven. En dan word je tot een man gevormd in de gemeenschap. Want die dingen zijn eerlijk en het zijn door voorouders, misschien duizenden jaren terug, gevormd, geformuleerd door hun. Dat het zo moet, zo moet, zo moet en zo gaat het verder. Dus ik pleit ervoor dat het doorgaat. Het behoud van cultuur, ja, heel belangrijk, want het vormt ons als mens. Wij hebben een geschiedenis en een toekomst en het heden. Dus zonder onze geschiedenis hebben we ook geen heden en ook geen toekomst. Dus daarom vind ik cultuur, het behoud van cultuur, zeer belangrijk. Behoud van cultuur is natuurlijk belangrijk voor elke bevolkingsgroep. Er zijn waarden, normen, tradities die bij elke bevolkingsgroep horen. Natuurlijk moet het niet alleen zo zijn dat we Hindoestaan zijn bijvoorbeeld en een cultuur hebben, maar er ook niks mee doen. Het moet geuit worden. En natuurlijk moeten we van elkaar leren en aan elkaar leren ook, aan de andere bevolkingsgroepen. En het is, tradities zijn ook goed om door te geven. Natuurlijk moeten we oppassen, die tradities zijn eeuwen oud. En ze zijn toen in een bepaalde situatie, in een bepaalde samenleving ontstaan, die misschien nu niet meer of niet zoveel meer van toepassing zijn, moeten we wel even kritisch ernaar kijken. Het gaat natuurlijk niet van de een op de andere dag gebeuren om iets te veranderen, maar toch vind ik dat cultuur belangrijk is. Alleen moet het, waar het aangepast moet worden, aangepast worden. Cultuurbehoud is belangrijk omdat het het geeft structuur, toch? Cultuur geeft je structuur. Het zorgt voor een bepaalde basis, voor een bepaalde basis waar je als individu kunt groeien. Je leert normen en waarden, je leert omgaan met je gevoelens, zeker bij pubers. Je leert goed van kwaad te onderscheiden. Je wordt getraind om op een moreel kompas te varen. Burgerschap wordt bijgebracht. Samenwerken wordt gekoesterd. Respect. Nou, dat zijn allemaal waarden en normen die je ook terugvindt in de VN-verklaringen. Ga ze maar na. Toch? Of het nou is de Europese Unie, de VN, alle andere regionale blokken, multilaterale organisaties. Dat zijn allemaal structuren die gebaseerd zijn op waarden en normen. Maar wat is de kleinste eenheid van waarden en normen? Dat is het gezin. En het gezin die krijgt dus die put uit een bepaald reservoir. En cultuur is een van zo'n reservoirs. Toch, cultuur draagt daartoe bij. Maar nogmaals, ik zeg niet van dat cultuur behoud
dat je cultuur moet behouden, koste wat koste. Cultuur moet ook die flexibiliteit hebben om zich aan te passen. En dat is een lastig proces. Dat is niet alleen in Suriname het geval, maar ook internationaal. Nu staan de gemeenschap mee, hoe staan ze broeders, behoud je cultuur. Wat je hebt gehad van je voorouders, behoud het. Laat het niet vervallen. Ik heb net gezegd, wat ik nu zie in de gemeenschap, bij de Nederlandse cultuur, is aan het vervallen. Wij proberen te redden wat wij kunnen redden. En waar we kunnen verhogen, dan vergroot het. Maar verkoop je eigendommen, je percelen en je terreinen van je voorouders niet. Het is met zweet en bloed en tranen opgebouwd en aan jou overgedragen voor het niet doen. Dit is wat Suriname is about, Carifasa. It's about the culturally, we are very much united. Innovation, we live together, we love each other. We eat and we sing and we dance together. And this is Baisa Bingi, what it's about. Eight, three, three. De sterkte van een multiculturele samenleving is aan de ene kant de conservering van alle individuele culturen en aan de andere kant de integratie tot een saamhorige samenleving waarbij het eigenen niet verloren gaat, maar het andere aanscherpt. Hoe ziet u de positie en de integratie van de Hindustaanse Surinamer nu en in de toekomst? Wij Hindustanen, tenminste mijn mening, dat wij Hindustanen altijd een stapje terug doen en bescheiden zijn. Altijd een beetje bescheiden zijn. En dat zou ik een beetje willen zien veranderen. De positie van de Hindustanen is een beetje achteruit gegaan. Dat is te danken aan de Chinezen die zijn hier gekomen. En de Hindustanen hebben hun bezitten verhuurd aan de Chinezen en zij zijn een beetje achtergebleven. Ze gaan niet meer werken, ze eten van de huur, ze leven van de huur. En dat is niet goed eigenlijk. Je mag verhuren, maar dan moet je tegelijk ook. Ik verhuur ook, maar dan werk ik ook. Maar je moet werken, je moet in beweging zetten. Het Hindustaanse volk moet echt veel aan sport doen. Sport blijft achter eigenlijk bij ons, te weinig. En we moeten veel aanspannen waardoor we gezonder mensen kunnen hebben, betere mensen en betere denkwijzen waardoor we vooruit kunnen gaan. De positie van de Hindustanen. Ik denk dat wanneer we praten over Hindustanen, dan moeten we niet praten over een homogene groep. Hè? De Hindustanen zijn vrij divers. De positie, laat me het maar hebben over de sociaal-economische positie van Hindustanen in, noem maar wat, Paramaribo, Wanica. Verschilt met die van Nikeri. Er is bijvoorbeeld een studie geweest naar levensstandaarden en armoede. En uit die studie bleek dus dat alhoewel Hindustanen voor circa 80% of iets meer dan 80% niet arm zijn, het verschil onderling heel erg groot is. Het is zelfs het grootst onder alle etnische groepen. Toch? De positie van Hindustanen in Paramaribo en Wanica is veel beter. De sociaal-economische positie is veel beter dan in Nikeri. Kijk je dus naar de positie van de vrouwen, dan gaat het plaatje weer veranderen.
kijk je dus naar de positie van hindoes en moslims en christenen, dan ga je weer een ander verhaal krijgen, weer een andere uitkomst. Dus we moeten voorzichtig zijn met het veralgemeniseren. Hindoestanen zijn natuurlijk een etnische groep, maar er is heel veel verschil onderling. In de loop der decennia hebben de nakomelingen van de Hindoestaanse contractarbeiders zich ontwikkeld en zijn in alle lagen en alle sectoren van de samenleving te vinden. Ze zijn in alle lagen van het onderwijs, van kleuterleider tot professor, tot de hoogste managementposities binnen het hoger onderwijs. Ze zijn in alle lagen van de gezondheidszorg, van verzorgster, verpleegster tot specialist. Ze zijn interieurverzorgers, wachters, politiemannen, vuilophalers, administrators, secretaresses, marktverkopers, cateraars, landbouwers, producenten, ondernemers, advocaten, rechters. Ze zijn te vinden in vrijwel alle bestuurlijke en politieke functies, van beleidsmedewerkers tot directeuren, ministers, presidenten, diplomaten. Ze werken voor internationale organisaties, zoals de United Nations, OAS, CARICOM. Ze zitten in vrijwilligersorganisaties zoals de Rotary, Lions Club, verenigingen zoals VES, SPASU, JVS, VMS, de DVS en andere. Ze dragen bij aan de ontwikkeling van Suriname. Niet als Hindoestaan, maar als Surinamer. Suriname, het land met vele culturen, vele religieën, vele karakters en vele potenties, bijeengebracht tot één volk. Dank u wel voor het willen kijken naar deze serie afleveringen van 145. Het verleden, het heden, de toekomst. We feliciteren de hele Surinaamse bevolking met 145 jaar Hindoestaanse immigratie. Het was mij een waar genoegen dit programma aan u te presenteren. Mijn naam is Cheryl van Eyre en tot de volgende keer. Dag!